van de keerteleers. Een vaste zekerheid is met een vaste lovershert gewoon hè. Kom maar eens even aanbellen. Goedemiddag. Mooi, middag. Goedemorgen, middag. We zien van de Tour de Vastelovend en we zien op zoek naar mensen die een hert hebben voor de Vastelovend of een binding hebben met de Vastelovend. En nu zoeken we hier die mooie Vastelovenslag hangen. En ik vroeg me af, wat is uw binding, wat is voor u Vastelovend? Vastelovend is samen met een vereniging de mensen gaat entertainen. En zelf geer schminken, verkleien. Ja. Altijd mee wagens gebouwd. Dus, bij de keerteleers of? Nee, niet per se bij de keerteleers. Vanuit de kroeg. Oké. We hebben wagens gebouwd. Dus, vanuit de kroeg wagens bouwen, dat gaat goed hè? Of? Dat ging toen goed. Oh. Die kroeg is er niet meer. Dus, oké. Dus. Oké, en wat heb je zelf met de keerteleers nog een... ik zit bij de technische commissie. Ja. En bij de commissie van de vuurproef. Oké. Dus en als dat gaat te doen is van de ketel bij het museum, ja dan ben ik ook meestal de zak. En de technische commissie, daar moet ik me toch weer voorstellen. Leeg, geluid, hand- en spanwerken, de zaal mee opbouwen, aanbreken. De technische. Met de wagen doe ik denk ik minder, omdat ik zit ook een beetje met de charterie, dus in het museum. Oh, je zit ook bij de shut 3? Je hebt ook raakvlakheden met de Vastelovend. Ja, in principe wel. Ja. Ja. We zien ook even verkleed, alleen een beetje anders. Ja. En het stel ook een eigen shut 3 dan? Of? Stel heeft een eigen charterie gehad vroeger. Oh ja. Is nou zangvereniging de Vriendenkring. Oké. Dus hij weet er al veel niet. Maar dat zien geen aardleden nog van de shut 3? Nee. Wie lang is dat geleden dat de shut 3 is opgegeven? Durf ik zo echt niet te zeggen. Nee? Dan zal ik de paparazzen nou moeten kijken een keer in het museum. Ja. Dat is al wat langer geleden. Ja, dat weet ik wel zeker. Ja. En als je dan een beetje zo terugkijkt naar de Vastelovend door de jaren heen, zeg maar. Heb je dan nog herinneringen of zit je dan nog ergens dat je denkt van dat zal ik nooit vergeten? Wat zal ik nooit vergeten? Dat we een keer door omstandigheden tegelen niet meetrok. Dus we een bel van mij getrokken met de groep uit de café. Ja. Dat we gewoon als grote wagen één worden, terwijl dat we zelf uit een opdracht zijn gegaan, want er was er een bij, dat had een beetje te veel gedronken. Ja. En hebben we het gekregen, dus daar bleef ik bij. Wat wie moet je nog hierbij? Trio, bij de Weerpiep geweest. Oh ja. Dus dat zit er dan ook nog in. En Prins of had je dan? Had je dan. En dan welk joh? 2000 ongeveer. Geert Geurts. Oké. Ja. Dus heb je ook nog met de Weerpiep ook nog wat? Daar heb ik ook een jaren in de TC gezeten. Oké. Dus op een gegeven moment, door omstandigheden ben ik toch gestopt. En op een gegeven moment was er een van de keerteleers gaan zijn om bij ons erbij te komen en vooral bij de vuurproef aan doen, Jacobs. Ja. Dus die ken ik ook al, of hij kent mij al vanaf kleine jaren. Ja. Dus. Oké, ja. Dus en dan bij de Weerpiep heb je dan ook de... Nou, bij de Weerpiep was geweest trio in dat jaar en een jaar daarna waren er veel zat de TC. Okay. En door omstandigheden met onze pap toes had ik geen tijd om te doen. Ja, zodoende is dat eigenlijk overgegaan. Ja. Toen heb ik een paar jaar eigenlijk nergens bij gezet. Ja, dan op een gegeven moment bij de kerel. En hoe heb je zeg maar in deze tijd heb je even ook nog wel achter de schermen werkzaamheden? Of? Weinig. Dat is nog wel wat. Technische werkzaamheden of? Ja, dus zoals ze zien even goed bezig met de wagen. Ja. Dus verder kennen we eigenlijk weinig. Ja, want het is natuurlijk al een paar jaar nog geen Vastelovend meer geweest. Dus wie ziet je dat nu, zeg maar, als dat het weer allemaal een beetje aantrekt? Wie ziet je de toekomst? Wie ziet je de Vastelovend van ja? Hetzelfde of heb je ik hoop hetzelfde, maar luister, door de jaren heen is het ook altijd veranderd. Vroeger was het veel op de straat, tegenwoordig is het in zalen, dus het gaat allemaal met een tijd mee. Ja, dus op zich een stijl en tegen als nog de witte tuin, dat is natuurlijk eigenlijk de harmoniezaal. Dat wil duidelijk de harmoniezaal, ja. Was het vroeger ook, ja. Dat we eerlijk zien. Ja, precies. Dus op zich dat is een goede vooruitgang inderdaad. Heb je nog iets voor de mensen onder het herten tegen dat ze zeggen van dat wil ik nog even meegeven of dat mensen... Ik zeg niet alleen, ik zeg geniet van het leven en probeer te maken van wat ik kans. Ja. Dus, en ook met de Vastelovend. Ja. Ik kan best in de weef goed tussendoor een keer zeggen, nou we hebben gekke zin en
dan zetten we je even goed je schmink. Ja, Dan zien we maar met een paar man. Ja, wel is er niks aan de hand. Gewoon even voor het gehul, voor de vloer. Even de reuk van de schmink. Ja. Nou, dan wil ik je heel hartelijk bedanken voor je tijd. Ja, gedaan. Een klein presentje met het motto van het wordt het vuur branden. Tweede aansteker. Tweede aansteker, dan kan het flink doorflikken. Ja. Dan zou ik zeggen, heel erg bedankt. Ja, even zo zeggen die goedjes. Ja, dan vervolg ik het minder wegen. Ja, maar dat is prima. Kandidaat. Op zoek naar andere vlaggen. Op zoek naar andere vlaggen, naar andere verhoren. Dat is helemaal prima. heel erg bedankt. Hey, goedjes. Hoi.